Het belooft een bijzonder druk weekend te worden in Zuid-Limburg. Waar aan de ene kant de gasten aanschuiven voor het paasdiner, zijn er aan de andere kant de liefhebbers van het wielrennen. Welke impact heeft het samenvallen van deze twee evenementen op de horeca? Pasen is natuurlijk een prachtig weekend en dat is inderdaad extra druk, denk ik in heel Limburg, in alle hotellerie en alle restaurants. Nog drukker dan andere weekenden en zeker als twee van zo'n grote evenementen samenvallen. Het is nu wel een beetje rustig. Het is natuurlijk 2 dagen wel echt slecht weer geweest. Je voelt nog een beetje kou in de lucht, maar we hebben wel een paar hele mooie weken gehad. Dus februari, maart, fantastisch. April ook, tot afgelopen week. Maar het ziet er weer heel goed uit. Morgen ook en overmorgen ook. Dus ja, ik verwacht een heel goed seizoen. Hebben jullie speciale acties, speciale gerechten, traditionele smaken op het Het begin van de lente, dat is natuurlijk ook een begin van het nieuw seizoen. En natuurlijk ga je dan met de mooiste uit de regio. Dus wat betekent dat? Wat kunnen de gasten hier komend weekend proeven? Ja, ik denk dat heel veel mensen bij de lente denken, dan proef ik lamsvlees en asperges natuurlijk. Wij proberen hier op Château Sint-Gerlach in Les Salons natuurlijk sowieso erg regionaal te koken. En zoveel mogelijk van nu en van het moment. Dus ja, die komen ook langs. De hoofdtoon is wel paasgerechten, maar de chef is wel creatief erin en ook wel heel vrij daarin om vooral seizoensproducten te gebruiken. Maar bijvoorbeeld het hoofdgerecht bij de paasbrunch is een lamsgerecht. Komend weekend natuurlijk Pasen. Betekent dat er traditioneel gezien extra veel mensen komen dineren, op het terras komen zitten? Normaliter wel, altijd wel weersafhankelijk hier in het Heuvelland. Het jammer is wel dat Pasen nu samenvalt met de Amstel Gold Race. Waar we normaliter 2 goede weekenden hebben, hebben we er nu maar 1. En ik snap het, ik zag er vanmorgen over na te denken, ik begrijp het wel. En die tour die heeft natuurlijk zijn agenda en dat valt het samen met de paasdagen. Maar voor de ondernemers is dat niet wenselijk eigenlijk. Voor het hele Heuvelland geldt dat deze 2 extra drukke activiteiten, een mooi feestweekend met Pasen en een mooi Amstel Gold weekend, dat die samenvallen. Dat is, liever hebben we ze gesplitst. Het komt ook niet vaak voor, 1 keer in de 5, 6 jaar. De laatste keer was in 2019 en de volgende keer is in 2030. Dus de komende jaren hebben we ze weer gesplitst. Maar we denken dat het voor iedereen beter is dat dit soort dingen na elkaar vallen of in ieder geval niet in hetzelfde weekend. Het maakt dat je eigenlijk 2 doelgroepen hebt die allemaal in Valkenburg willen zijn. De voorjaarsvakanties zijn begonnen, mensen hebben een lang weekend en alle wielrenners. Dus dat maakt aan de ene kant een heel mooi weekend, maar als we nou volgende week Amstel Gold hadden gehad, dan hadden we in april wel wat meer spreiding gezien van de animo die we hebben voor de kamers en in het restaurant. Zijn het dit weekend dan toch vooral paasgasten of wielergasten die we hier zien? Een mengelmoes. Je hebt net de fietsenbinnen gezien. We zitten vanavond vol met het restaurant en morgen ook. Zondag op de lunch denk ik ook wel dat we volkomen als het weer een beetje goed is. Zeker buiten, omdat ook de Amstel Gold 2 keer voorbij komt. Dus dat trekt ook wel heel leuk publiek. Maar het is allemaal een beetje weersafhankelijk. Dus het zonnetje moet blijven schijnen. Wij zijn er klaar voor. Heerlijke asperges in alle soorten en maten. Lekkere wijnen. Misschien de aftrap van het rosé-seizoen dit weekend. Met lekkere torpes. Mooie rosé uit Saint-Tropez, nieuw. We gaan het zien.